Welkom alle to de Fries Pottietje je Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag wil we onze eerste Säwende Korden leren. Je worden dort vielleicht an, dat we haben nicht von de Latst kard geredet en fangen überall an met Säwende Korden leren. Dit is wils de Latst kard als schwer te spelen en doorween wordt nicht vaker gebruikt. Wils dat so schwer is te spelen, wordt de Säwende kard liever gebruikt. De grondtoon voor de Säwende kard is bij. Zum de Säwende kard spelen, moet we onze tweede vinger op de tweede hakknop van de vijfde droot, onze eerste vinger op de eerste hakknop van de vierde droot, en onze derde vinger op de tweede hakknop van de derde droot, en onze vierde vinger op de tweede hakknop van de eerste droot. Dan hielt zich dat zoals dit. Hier spelen we bloos de eerste 5 dreed. Weil we nu de Säwende kard top spelen. De grondtoon voor de Säwende kard is die. Zum de Säwende kard spelen, moet we onze tweede vinger op de tweede hakknop van de derde droot, onze eerste vinger op de eerste hakknop van de tweede droot, en onze derde vinger op de tweede hakknop van de eerste droot. Hier spelen we bloos de eerste 4 dreed. Dan hielt zich dat zoals dit. Weil we dat dan top spelen. De grondtoon voor de Säwende kard is G. Zum de Säwende kard spelen, moet we onze derde vinger op de derde hakknop van de zesde droot, onze tweede vinger op de tweede hakknop van de vijfde droot, en onze eerste vinger op de eerste hakknop van de eerste droot. Dan hield zich dat zo als dit. Weil we dit dan top spelen. Goed, nu zijn we rijdt leider te even met deze karten en die ook met onze andere karten topstellen. We hebben ook al gereed wie noten een hoofdtoon nap uit erop gezet. Welke van deze leider worden zouden nu ook gebruiken? Dat oppassen en krijgt even. Deze tekens worden am Anfang vom Notensysteem aangegeven.
1, 2, 3, 4, 1. Ein, zwei, drei, vier. 1, 2, 3, 4. Ein, zwei, drei, 4. Ein, zwei, drei, 4. Ein, zwei, drei, 1, 2. Ein, zwei, drei, 1, 2, 3. Sehr Dankeschön für das Zusein und für interessiert sein an diese plottige Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jeweilig den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr das leicht antworten, wenn die nächste Lektion ready ist. Allweiter Dankeschön, Gottes Segen mit euch alle.